De straten zijn van goud. De straten van de stad waren van puur goud, als helder glas, Openbaring 21 vers 21. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Vanmorgen was ik aan het dagdromen. Mijn gedachten dwaalden af naar een richting die ik niet kende. Ik kan me voorstellen dat we vandaag lezen uit het boek Openbaring 21. Ik ben onder de indruk van de beschrijving van de straten van de hemel die van puur goud zijn, als helder glas, Openbaring 21 vers 21. In de wereld beschouwen we goud als het meest kostbare metaal en maken het tot ons kostbare bezit. Maar in de hemel lopen we op goud. Wat een contrast. De dingen die wij op aarde als waardevol beschouwen, worden in de hemel niet hoog gewaardeerd. Het zijn de onnodige dingen die wij kopen en verzamelen, aandelen en bankrekeningen, bewondering en roem. Als het tijd is om afscheid te nemen van de aarde, welke waarde hebben die spullen dan nog? Wereldse bezittingen zijn slechts tijdelijk. Vergeet niet dat onze ware rijkdom in de hemel ligt. Ik nodig de heer Christian Suharto van Battera Rayawali Nusantara, Baranes, uit om de lofzang op de prachtige familie van de oude, Kiesje, Battera Kasi te vergezellen en de volgende lofzang te zingen. Als ik vrede zoek, ik kan het alleen in Jezus vinden, als ik vrede zoek, ik vind het alleen in Jezus, niemand kan mij troosten, niemand kan mij helpen, alleen Jezus is het antwoord op mijn leven, als ik vrede zoek, ik vind het alleen in Jezus, als ik vrede zoek, ik vind het alleen in Jezus, niemand kan mij troosten, niemand kan mij helpen, alleen Jezus is het antwoord op mijn leven, met hem is mijn hart in vrede, zelfs in de vallei van de duisternis, met hem is mijn hart in vrede, ook al zit het leven vol uitdagingen. Dit verhaal vertelt het verhaal van een mijnwerker die goud vond en zijn tas vol goudstaven overal mee naartoe nam. Op een dag stierf hij en ging naar de hemel, nog steeds met zijn kostbare goudstaven in zijn handen. Toen hij in de hemel aankwam, vroeg een engel hem waarom hij asfalt bij zich had. Dit is geen asfalt, legde hij uit, dit is goud. De engel antwoordde op zijn woorden, op aarde heet dat ding goud, maar hier in de hemel gebruiken we het om de wegen te verharden. Dit is maar een grapje. Dit verhaal nodigt ons echter uit om na te denken over wat wij als waardevol beschouwen, en wat werkelijk waardevol is voor God. Amen. De inspiratie voor vandaag is, zij die schatten in de hemel bewaren, zijn de rijkste mensen op aarde. Kala ku cari damai, hanya ku dapat dalam Yesus. Kala ku cari ketenangan, hanya ku temui di dalam Yesus. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Iya, tadi harusnya saya minta di ref lagi. Sekali lagi, Pak. Oke. Ini yang kedua ya. Oke. Jadi nanti refnya di jadi kalau di ujung-ujung gitu Bapak lirik-lirik. Oke. Siap ya, Pak? Oke. Ku cari damai, hanya ku dapat dalam Yesus. Kala ku cari ketenangan, hanya ku temui
Di dalam Yesus tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama Dia hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidupku. Bersama hatiku damai, walau dalam lembah kekelaman. Bersama Dia hatiku tenang, walau hidup penuh tantangan. Tak satu pun dapat menghiburku, tak seorang pun dapat menolongku. Hanya Yesus jawaban hidup.